Ja, je moet wat in het knalje. Ja. Nee, hupsakee. Kom maar. Mijn vinger los. Of houd je hier vast? Kom maar. Ja. En dan papa. En dan papa. Niet. Dan weer bedraaien. Maar draaien, kom maar. Oh, nou daar gaat ze weer hoor, dames en heren. Oeh, ja hoor, daar komt ze weer. Kijk eens even. Kijk dan. Oeh. Goed zo. Applaus. Applaus. Kom maar. Daar gaat ze weer hoor. Eén, twee. Daar gaat ze weer, dames en heren. Daar gaat ze weer. 1, 2. Kom maar. Nou, kom maar hoor. Oeh. Ja, laat maar zien. Kom maar. Kijk dan. Even. Kijk eens even. Even mijn balans. Nou, daar gaat ze weer hoor. Oh, mama bleef me vangen met de kamer.